We zijn benaderd door de eigenaren van de Albert Heijn in Damboord en in Dokkum, Nanne en Reurt. En die vregen dat bij uw kennis van geschiedenis van deze regio, dat wij bereid zijn om mee te werken om zo'n boek. Ze hingen al jaren zo'n boek jongen in het oosten van Nederland. En daar wie dat een succes worden. En dat willen ze hier graag van elkaar krijgen. Al je weetjes en denkjes uit de buurt wij. Van, het gaat over het begin van het gebied hier. Het is een mooi boek geworden. Maar in het begin hebben we wel eens zijn plaatsjes plakken. Is eigenlijk een actie van squallenband, van jeugd. En we zijn zat bij bezig binnen. Is het nog maar de vraag of dat wel interessant is voor Bern, voor de jeugd. Nou, achteraf zorgen we met de actie dat het vooral de ouderen binnen die de Bern omzetten om van hun plaatsjes te ruilen en plaatsjes te sparren. De ruilbeurs in Dokkum ben ik geweest. En er waren toch een 200 mensen van mijn leeftijd, zeg ik dat maar heel net zeggen. En die waren ivrig op plaatsje ruilen. En er waren weinig jongeren, alhoewel ze winnen er wel. Nee, ik ben natuurlijk altijd bezig met van, wat is leuk hier in de buurt. Hè? We hebben voetbalplaatsjesactie gewoon en Albert Heijn had al nog wel acties. Maar ja, we hadden dit bedacht van, dit bindt de meesten. We hebben heel vaak voetbalplaatsjes bijvoorbeeld voor de jongere generatie. Maar dit is ook wat meer voor de oudere generatie. Eigenlijk voor iedereen. Want ja, ik zelf vind het ook leuk om dat boek te lezen van wat hier al hier bad in het verliezen. Dus aan de hand daarvan hebben we dit actie ook bedacht van, meest min maar krijgen. En dat is wel aardig slagen. Want ik ben al hier bijeenkomsten en Facebook zit er vol mee. En met het ruilen van al die plaatsjes. Dus dat is eigenlijk superleuk. Al met al had het een dik jaar worden voordat het boek naar de drukker te komen. Maar toen werd het klaar. En dat is op zich, vind ik in ieder geval, een mega prestatie. Ja, want wist je natuurlijk het complete boek. Maar er gaat natuurlijk heel wat vooral. Wat moest er eigenlijk gebeuren? Hij is eerst begonnen met mensen tevreden uit de vier oorspronkelijke gemeenten. Dan met het Kalmeland, Dongerendeel en het Verwedderdeel. Om een verhaal te schrijven van maximaal 400 woorden, of 700 woorden, zoiets. Een verhaal te schrijven van met maximale hoeveelheid woorden. Oer de gemeente waarin dat zij ben en daar dus nog het meeste van wisten. Dat is het begin geweest. Het tweede deel, want het is een plaatsjesboek, er moesten foto's maken worden, er moesten plaatsjes verzameld worden. En dan voor mij in ieder geval het lastige deel, het derde deel, en dat er onderschriften bij de plaatsjes komen moesten. En dat moest zo compact mogelijk. Er mocht maar een paar woorden onbesteed worden. En ja, als dan een dorpswapen bijvoorbeeld beschreven was, dan is dat nog wel lastig om dat in een paar woorden te zeggen. Dan komen meerdere mensen komen hier naar de winkel en wat leuke plaatsjeactie. En wat zit er eigenlijk een leuke ding in? Een ding die ik al net meer wist. En zag wie het vroeger rek, wist je? En dan hebben ouderen, die weten wel dat het vroeger rek zou wie. Dus dat zijn eigenlijk de leukste reacties wel. Van mensen die een beetje herkenbaarheid hebben. Waar we eigenlijk niks meer van weten. Want ja, ik ben ook nog maar een broekje van 20.